Dus voormalige spoorlijn Sint-Niklaas-Hulst. Ben je van dit punt 4 kilometer tot de grens. En dan van het grenspunt heb je nog 11 kilometer naar Sint-Niklaas. Heb je dus ook de mogelijkheid te fietsen naar Antwerpen. Of de andere kant op, Stekene, Zelzaten op, dan ook wel richting Gent. Allee, vele mogelijkheden. En als er geen verandering komt hier, dus meer bepaald die aansluiting daar van die bosroute, blijft het zoals het nu is. Dat de mensen meer de auto zullen gebruiken in plaats van de fiets. Kijk, dit stuk hebben ze in orde gebracht. Zit je dus met dezelfde breedte als de F411, dus de oude spoorlijn. Ja, in Vlaanderen is het bijzonder populair van de fietssnelwegen te gebruiken. Je kon het ook zien op de teller van vorig jaar, van de F411, meer dan 500.000 fietsers. Dus de teller aan de zone Sint-Niklaas. De Molenstraat en dan kom je terug aan dat stuk daar die enkel toegankelijk is tijdens de dag. Dat staat ook op een bord aan beide kanten. Ja, men spreekt van een natuurgebied, een natuurzone, maar er zijn in Sint-Niklaas ook natuurzones en die hebben dus wel een deftig fietspad dat je dus wel door mag fietsen. Dus opnieuw in de ochtend, wie dat heel vroeg moet vertrekken voor zo'n werkverhaal. Ja, de winterperiode kan je dus er niet door. Het is maar een kilometer 500. En dan voor de retour ook niet. Hij zit dus met dat prachtige fietspad, fietssnelweg verder voor Sint-Niklaas.
Dus dat fietspad is hier ook volledig kapot. Ik ben er de vorige keer terug door geweest. Ik had terug een lekke band. Er zijn scherpe randen, takken, ook bij slecht weer bijzonder lastig. Dus waarom wordt het niet in orde gedaan? Het is een oplossing voor, ook voor de energiecrisis, van meer de fiets te gebruiken. Van de mensen te motiveren om te vertrekken uit Hulst, de fiets naar Sint-Niklaas, naar het station. En dan kan je dus ook verder met de trein. Dus een jammere zaak dat men het niet verandert. De oplossingen zijn er, maar men doet er niets aan. Dat is al in 2023 hebben ze het pad verlengd, de andere kant volledig vernieuwd. De fietssnelweg F411 tot het grenspunt, maar dit stuk is nog altijd niet in orde.